Elleboog stil. Goedemorgen. Goedemorgen Sam. Die reclame, ik kijk het eerste, Albert Heijn en hier even dit stukje. Het heeft nu knipt. Hij zei, laat maar even zien aan Piet. Wat staat er in de Volkskrant? Wat is het over jou? In Albert Heijn spotje beschouwt een hoekige bokschoolhouder de buurtjongeren die hij traint als zijn familie. Met stilletjes verlangt de 60er naar zijn dochter, met wie hij is gebrouilleerd. Duur woord. Op kerstavond wordt hij naar zijn sportschool gelokt. Een lampje slingeren. Surprise, surprise. Gasten en een rijke dis. En wie komt binnen? Chagrijn smelt weg als de vader en verloren dochter elkaar omarmen. Ja, dat schreef zo, ja hoor. Ja, het is een van de leukste dingen die me in mijn leven gebeurd is. Ja? Ja. Natuurlijk allemaal machtige reacties. Ja. En het is gewoon veilig wat ik altijd doe. Ja. Ik ben hier gewoon alle dagen en elke morgen ben ik met hem en met Jeu Fellini is dat. Hè. Ben ik hier bezig. Ja. En dan straks komt de hele boel van Parkinson. En dan ga ik Parkinson lesgeven maandag en donderdag. Parkinson? Mensen met Parkinson Oké. allemaal. Oké. Dus, dan zie je een verscheidenheid aan mensen en er lopen ook nog wel wat wedstrijdboxers vaak tussendoor. En dat accadeert hartstikke best, jongen. Oh ja. Ja, is machtig. Ik moet het eerst nog een keer trekken. Ja, maar je bent wel een hele beroemdheid geworden, hè, met die reclame. Ik kan niet meer in de winkel. Die vrouwen pakken me vast. Oh, wat was dit mooi, wat was dit mooi, ja. Nou sta je er ook eens goed voor. 10, 11, 12. En de Friese vlag overal meteen, hè? Altijd de Friese vlag met. Ja? Ja, ik ben ook een echte Fries, hè? Ja, wel ken ik wel Fries praten? Stavers, ik kan gewoon Fries mee praten. Met hij praat ik altijd Fries. Oh, ja. Met hij weer een skipper en met hem weer een lijouter. Oké. Dus ik heb met mij alle kanten op. Oh, ja. Dit is Nou, hoe je? nou, ik zei dat wie stom is. Hey, hoi. Kom. Dit is mijn vriend, Robert. Die is een van de eersten die bij het Parkinson-team kwam. Ja. Nadat hij het hebben we er een heleboel bij gekregen. Nog niet, Robert? Ja. Hij is niet half dronken hoor, maar hij maakt een kleine misstap. Af en toe wel eens even een misstap. Een misstap heb ik in mijn leven nog nooit gedaan. Nee. Dus, dat is me niet uit lachen hier. Ja, we gaan los. Ademen, kakelen te doen, kippen. Jongens, dat doen wij niet. Als je eieren leggen, dan mag je kakelen, anders niet. Kom op. Bewegen. Ademen. Voorbereiden. Kom op. En in die bokshouding. Kom op. Even door, 10 seconden. Kom op. 1, 2, 3. Lekker André, best in topvorm, hè? Ik zie het wel, vannacht met pad slapen. Prima, heel goed, Robby. Links, rechts, onder de kin, kom maar. Je komt maar wat uit een eerlijke buurt? Ja, ik ben in de schaduw van de Oldenhoven geboren. Dat is mijn ouders hadden een logement. Maar wel een hele armoede. Ik bedoel, in die tijd, was vlak na de oorlog, ik ben in 1944 geboren. Dus dan was bij ons geen wilde. Ja, netjes André. En daarna heb je ook wel wat een bewogen leven gehad? Ja, ik heb wel een heel bewogen leven, maar ik ga in de horeca zitten. Nou ja, dan kom ik alles soort meisjes tegen. Ik ga hier in de horeca zitten en in Amsterdam ga ik in de horeca zitten. En wat me daar gebeurt is dat we een heleboel druk toe maken, maar het had totaal niks met criminaliteit te maken. Dat was gewoon van een financiële kwestie. En ze wilden mijn auto in beslag nemen en die had ik betaald en een papier en alles erbij. En toen liep het uit de hand, laat me het zo maar zeggen. Maar ik ben er wel invalide geweest. Ik ben dus vanaf niks ben ik weer zo fit als het maar kan. Maar ik hoor het verhaal net, maar je bent invalide geweest, hè, toch? Nou ja, ik wie dus de delsketten, mijn kogel niet meer erg. En dus ik hier uitval. Ik wie verlamd, mijn onderste gedeelte. Ik had dus 3 maanden in het ziekenhuislijn. En dan hadden ze me dus die kogel eruit halen. En toen ben ik naar de auto gegaan. En van daaruit ben ik weer op een boksvallen kwam. En in het begin kon ik naar die zelf weer aankomen. Dan pakte ik weer bij de touw beet en dan kon ik weer staan. En dat heeft heel lang geworden voordat ik ben waar ik nu ben. Dat had mijn redding ik altijd geweest. Hè? Altijd dus trainen en mijn meisje bezig geweest.
Dus ik ben een gezegend mens. Ja. En Hier. dan helemaal, en een bijzondere crisis ik voor jou. Ja, dit is altijd Ja? een bijzondere crisis voor mij. Ja. Ja, natuurlijk. Ja. Ja, maar dat filmpje, dat werd ook geweldig. Ik had ervan genoten van de eerste minuut tot de laatste minuut. Ik vond het fantastisch. En er komt misschien ook nog wel weer wat achterwege, want ik ben nog wel eens vregen van wat oors weer. Oh ja. Dus waar wit? Ja? Hè? Ik ben nog lang niet van jou ouders. Pietje uit de Butterhoek en de Friese Robert de Niro.